Nou, het weer valt met, jongens. Hè? We geven niks om. We lopen altijd. We liepen dus een pak sneeuw heen. Ja. Oh, jongen, gein onderweg me denken, die dook in een pak sneeuw en dat. Weet je wel, Nico? Dat is mooi, ja. Nou, het zijn allemaal hampelmannen. Ja? Ja, ik zit niet normaal bij. Wat anders doe je dit niet. Elke zondagmorgen gaan we prachtig mooi hierheen, joh. Mooi, Sjankie. Wat? Ze komen eraan, ja. Of komen er dan? Komt tijdens in voet lopen en dan komt tijdens in voet en dan komt tijdens in voet. Maar om 9:30 zitten wij in een rood huis om de tafel. 13 man dat de ploeg compleet is. Ja, 13. Want er is ook iemand die is 86, Willem Rienstra. En die komt met de taxi, hè? Die komt dan met de taxi. De Blekenploeg, hoe is die ontstaan? Dat was in 89, ja veel eerder al, maar in 89 is er wordt de ploeg begonnen. Want dan wilde de brevet halen van de Elfsteden tot fietsen, wandelen en schaatsen. Nou, dan moesten we lopen. No? Nou, dat was niks voor ons, dat waren allemaal hardlopen bij wij. No? Lopen, dat dacht 1 keer, maar nooit meer. Nou, toen we begonnen en we lopen nou nog. Dat moet je wel even trainen hoor, voor die lange lopen op Nijmegen. Dan train je ook al hier nog? Ja, ja, we lopen alles nog. Ja? Alkmaar lopen, Nijmegen lopen. Ja, wij houden dat. En de Elfsteden nou, ook nou. En als die straks komt, dan staan we er op een schaats. Ik ben klaar voor hoor. Ja? Ja. We hebben 3 keer in de busje. Dus, Ik in de korte broek? nou, dat geef je niks om hoor. Nee? Nee, we zijn soms keihard in die dingen. Wat dat betreft. Ja, zo gaat dat. Ja, Ja, mooi. Maar ja, dan ben je, nou, een mooi bruin. Mooi bruin. Ja. Dit is het Blekenbrechtje. En dat brugje, dat is het Vreesbrechtje. Dat is ook een vriend van ons die is al een jaar of 5 geleden overleden. Die is 72 geworden. En dan is het andere brugje. Ah, dat 3 bruggen, niet? Ben ik zo gek worden. Oh, dit is de derde. Het is nog betierd, hè? Dat derde, dat is het Johannesbrechtje. Maar die brekjes die hij hem verneemt, naar Overleden vriend. Ja. die ik altijd mee kan. Altijd. Oké. Ja, altijd. Ja. Vooral deze. Dat is Brio Bleken, de kapper is Balzert. Fanatiek, jong. Fanatiek. Ben er nog wel genoeg brekjes voor de toekomst? Nou, er staat daar nog 1. Oké. Daar in die hinten. Maar ja, daar moet er maar iemand bij op. Ja. Want ik ben ook een klein beetje kandidaat. Ja? Ja, ik heb ook van alles, ja. Maar ik geef me nooit over. Nooit. Het was wel een mooi dat het beest, jongen. Maar wel. Dan loop je in 11 tegen dat meer, vind ik wel.